Ja, Ketermaat is een landelijke samenwerkende coöperatie van 7 zelfstandige ondernemers met elk een eigen regio. En de ondernemers van deze regio, de regio Venray onder andere, dat zijn Roger en Carly Verbergt. En zij komen ons het een en ander vertellen. Roger en Carly. Ja, Ketermaat. Zeg het maar, wat is dat? Ketermaat is een totaalaanbieder op het gebied van eten en drinken op het werk of op school. Wij bieden vending, dat wil zeggen frisdrank, zoetwaren en broodjesautomaten op bedrijven en scholen. We hebben een eigen private label koffie, maatkoffie, waarbinnen wij alle soorten koffie kunnen leveren eigenlijk en ook automaten. En wij bieden catering in de breedste zin van het woord, dagelijkse catering op bedrijven, dagelijkse catering op scholen, waarbinnen wij proberen te voldoen aan de gouden schoolkantine voor scholen. En maar ook bij particulieren, barbecues, buffetjes. We kunnen het eigenlijk compleet bieden. Nou, dankjewel, dat was het. Nee. Ja. Nou, dat was een vrij compleet verhaal al. Maar eventjes, Ketermaat, ik zei dat het is ook een landelijk opererende coöperatie. Hoe werkt dat dan? Er zijn meerdere Ketermaten dan in Nederland. Ja, wij werken als een coöperatie samen. Die wordt aangestuurd door een bestuur. Ja. En we zitten eigenlijk allemaal in dezelfde handel, om het zo maar te zeggen. Maar alleen ieder heeft wel zijn eigen specialisme. Dus we kunnen elkaar daarin geweldig helpen. Ja. We hebben één iemand die is echt gespecialiseerd in koffie. Dus als ik een vraag heb over koffie... ik dacht dat jij dat al was. Nee. Als ik een vraag heb over de koffie, dan bel ik Marcel. En heeft iemand anders een vraag over catering, dan worden wij gebeld. Ja, jullie zijn de catering-experts dan. Ja. Nou, ik wou vragen welke voordelen levert het op. Maar ja, die samenwerking, elkaar versterken, nou, dat is absoluut een voordeel. Maar hoe zorg je dan toch voor een eigen identiteit, een eigen smoel? Dus dat jullie Ketermaat toch net iets anders is dan die in Zeeland of Groningen. Ik weet niet waar ze overal zitten. Uiteindelijk is het natuurlijk een landelijke organisatie, maar wij zijn regionaal vertegenwoordigd. Dus ze hebben met ons te maken. Ja. Wij proberen daardoor erg servicegericht te zijn. Wij kunnen zeg maar binnen een dag handelen, leveren, service bieden qua storingen en dergelijke. Dus dat is voor ons klantgericht. Dat is klantgericht, dus dat staat hoog bij jullie in het vaandel. Ja. Daar onderscheiden jullie wellicht dan van de andere partijen. Ja, doordat wij als een coöperatie samenwerken, kunnen wij de service bieden van een regionaal bedrijf. Maar we kunnen ook mee met de prijzen van een landelijk bedrijf. Omdat wij maar die eigen smoel, als ik daar even op doorga, die eigen identiteit, wat is nou echt Carly en Roger? Vooral het servicegerichte. Het servicegerichte. Ja, altijd klaarstaan voor een klant. Maakt niet uit wanneer. Je noemde net dat je werkt voor bedrijven, instellingen, scholen. Heb je daar een paar concrete voorbeelden van wie je hier in de regio hebt dan? Ja, mag je dat noemen? Op het gebied van scholen zitten we echt wat dieper Limburg in. Ja. Dus vooral in Zuid-Limburg en de regio Roermond. Ja. Op het gebied van bedrijven. Oké, maar dat is behoorlijk groot regionaal. Want ik zat te denken, regio Venray, Horst, Venlo wellicht. Maar je zit echt tot in Zuid-Limburg. Binnen Ketermaat hebben wij de regio Nijmegen en heel Limburg. Verzorgen wij. Oké, dus qua scholen Zuid-Limburg, qua bedrijven? Bedrijven zitten we wat hoger, zitten wat meer hier in de omgeving. Ja. SCT bijvoorbeeld en hij voorzien wij. Maar dan ben je dus iedere dag ook lekker op pad. Zeg ik dat goed? Gedeeltelijk, want we hebben ook medewerkers die het een en ander verzorgen. We hebben natuurlijk schoolcatering. Iedere locatie heeft een cateringmedewerkster of meerdere. Ja. Die verzorgen het op locatie. Dan hebben we operators die zorgen voor de automaten, voor hier in de regio of in Zuid-Limburg. En zelf doen wij ook heel veel... toch wel, ja. Ook koffie leveren en dergelijke. Ja. Plus dat wij zelf de catering voor de regio. Maar jullie doen het dus zeker niet alleen met z'n tweeën? Nee. Want hoeveel mensen zijn er dan bij jullie werkzaam? 1 fulltimer en 19 parttimers. 19 parttimers. Je had het net ook over de Gouden School. Ja. Of de schoolkantine. Ja. Wat is dat? Ja, sinds 2016 zijn de regels aangepast vanuit het voedingscentrum. Eerst moesten wij voldoen aan 75% van ons aanbod verantwoord. Ja. En dan was een school geslaagd.
En de rest kun je kroketten en Twixjes verkopen? Dat gebeurt sowieso niet meer. Sinds 2016 hebben wij het akkoord gezonde voeding op scholen ondertekend als cateraar. En dat wil zeggen dat 60% van ons aanbod moet voldoen aan een betere keuzeproduct. Op dat moment krijgt een school ook een zilveren kantineschaal. Wij streven er echter naar om een gouden kantineschaal binnen te halen voor alle scholen. En dan voldoet 80% van ons aanbod. Okay. En dat lukt eigenlijk op bijna alle scholen waar wij de catering verzorgen. Op bijna alle scholen. Er is nog wel wat werk om die 80% helemaal te halen dan op alle scholen. 80% die haal je wel op de scholen die gouden schoolkantine halen. Alleen het ligt ook een beetje aan de ligging van de school en dergelijke. Dan is het wat lastiger. Ja. En het is ook een samenwerking tussen de school en ons. Het ligt niet alleen bij de cateraar. De school moet ook aan bepaalde regels voldoen. Er mogen helemaal geen uitingen meer van ongezonde producten in de school aanwezig zijn. Dus is er een festival ergens en daar staat een blikje cola op, dan ben je gezakt. Zo erg is het. Zo streng is het, moet ik dan zeggen. Het moet dan cola light zijn, dan is het goed. Hoe gaat de jeugd daarmee om, vraag ik me dan af. Want, steeds beter. Want vroeger, ik denk dat wij ongeveer van dezelfde leeftijd zijn. Ja, dan was het gewoon koeken en chocola. En dat is er helemaal niet meer bij? Ja, tuurlijk. Je moet ook niet alles verbannen van de school, want je wilt de kinderen ook binnen de school houden natuurlijk. Wij zien wel een hele grote verandering op dat gebied, want wij zijn gestart in 2009. Ja. En als ik zie de flesjes water tegenover wat we nu verkopen tegenover in 2009, dat is echt een groot verschil. Ja. Het gaat steeds meer richting die kant op. Okay, dus het is een langzame bewustwording bij de jeugd, maar die is er wel degelijk. Ja, daar was ik heel benieuwd naar of dat ook ging werken, maar dat werkt dus blijkbaar. Behalve bedrijven, instellingen, scholen, kunnen particulieren ook bij jullie terecht? Want wat doen jullie voor particulieren? Waarom kunnen de mensen hier uit Venray en Blitterswijk gewoon bellen? Nou, wij verzorgen barbecues in diverse pakketten. Wij verzorgen buffetten, ook diverse stijlen. Heb je zelf een idee en wil je dat uitgevoerd hebben? Nou, ga met ons in gesprek. Wij zorgen ervoor dat wij er iets moois en iets lekkers voor hun neerzetten. Het is niet alleen de productie en afleveren. Nee, we willen het hele plaatje moet goed zijn. De uitstraling moet goed zijn. Dus wat je ziet moet al aantrekkelijk zijn. Ja. Maar de smaak uiteraard helemaal. Wij zorgen dus echt van productie tot aan presentatie. Bij je thuis of bij een bedrijf, maakt eigenlijk niet zoveel uit. Maar bij presentatie ook al het meubilair, verlichting, dat soort dingen ook allemaal erbij? Nee, het is echt een presentatie op buffetvorm. Ja. Waarom zouden heel veel Venrayse mensen, heel veel Venrayse bedrijven of hier uit de regio jullie morgen moeten gaan bellen? Omdat wij een sublieme service leveren, ons echt richten op een klant. Ook altijd zorgen voor persoonlijk contact. Ja, ik denk dat dat wel de belangrijkste redenen zijn. Nou, ik hoop dat jullie vanaf morgen nog veel meer telefoon hier uit de regio krijgen. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Jij ook bedankt. Dank jullie wel. Dankjewel.